Eeuwenlang hebben wilde paarden in kuddes geleefd. Op steppen, poesta's, op grote wijde vlakten. Die paarden zijn de verre voorouders van het Friese paard. De Romeinen begonnen al met het bewust fokken van deze dieren. Ze letten op de gebruikskenmerken van een paard en die vormden de basis voor de fokselectie. De invloed van het Arabische paard op de fokkerij in Europa is groot geweest. Via de noordkust van Afrika kwam dat ras in Andalusië. En tijdens de gouden tijd van het Spaanse Rijk verspreidde het zich over het gehele Westen. De Lipizzanen en de Kladroeben gingen naar Centraal-Europa en de Friezen naar de lage landen aan de Noordzee. De kenmerken van het Friese paard passen goed bij het werk op een melkveehouderijbedrijf. Boeren en paarden groeiden naar elkaar toe. En generaties lang gaven juist de boeren dan ook richting aan de fokkerij van het Friese paard. Het Frieske hinder werd een onmisbare vriend en werkkracht. En of het nu voor het dagelijkse werk op het land was, of voor de hoogtijdagen van de boerenfamilie, het paard hoorde erbij. Het accent in de fokkerij lag natuurlijk op gebruiksgemak en beweging. Het paard was onmisbaar bij het vervoer van melk en mest en ook bij het vervoer van mensen. Krachtig voor de gierbak in het land en fier voor de sjees op familiebezoek, naar bruiloften, de jaarmarkten met hun draverijen, het tuigen. Tijdens de eerste fase van de landbouwmechanisatie in de 19e eeuw leverde het Friese paard de noodzakelijke trekkracht. Voor maaimachine en harkkeerder en al het andere werk van de ongetiet, het paard gaf het werk een levenstempo aan. Pas na de Tweede Wereldoorlog, met de komst van de ronkende trekker, verdween het Friese paard van de boerderij. En zo waren er in 1976 in Friesland nog maar 400 Friese paarden en slechts 3 hengsten. Maar de mensen bleven een zwak houden voor die sierlijke, trotse, elegante viervoeter. En zo namen de burgers over wat de boer verloor. Het paard, van boer tot burger. Van transport naar sport zou je ook kunnen zeggen. Van een werkpaard in het beste land van Ieren tot een recreatiepaard all over the world. Eens waren het Friese paard en zijn boer van de eerste melkbussen 's morgens in de vroegte tot de laatste vracht hooi 's avonds partners, vrienden. Nu is het Friese paard een trouwe kameraad voor menig burger. In de sierlijke quadrille, bij het ringsteken, van dressuur onder de man tot mennen, van draf tot galop, mens en paard in een nieuwe eenheid. Draverijen voor paarden onder de man en voor de sulky hebben in de noordelijke provincies een lange traditie. Emigranten uit Friesland en Groningen lieten het na hun vertrek maar niet los. En op 28 september 1728 organiseren zij in de States, een nieuw vaderland, voor het eerst in dat werelddeel een draverij. Als een eigen oud Fries volksvermaak. Het succes was groot. Het aantal draverijen nam er snel toe. En vanuit Amerika heeft de drafsport zich vervolgens wereldwijd verspreid. Het Friese paard hoort bij de Friese cultuur. Belangrijke culturele evenementen, zoals de jaarlijkse boerenbruiloft te Jouren, zijn ondenkbaar zonder het Frieske hinder. En daar rijden ze. Bruidspaar, familie en vrienden, ze gaan precies naar de officiële huwelijksvoltrekking. Hartelijk welkom, Jerry.
deze boerenbruiloftsdag. En wij hebben, zat op een jaar oerol en altijd verzwijgen dat het goed is, ik zwaar van knap waar. En dus wordt het een mooie dag. Joet de 25 juli 2001 binnen van mij Karel. Duizenden bezoekers volgen elk jaar weer de trouwplechtigheid. De maaltijd, het harddraven, met alles wat erbij hoort. En op zo'n bruiloft horen symbolische cadeaus. Duiven, de trouw als van een paard. Binnen in Driels van beroep Hienstevrouw. Ze hebben oor voor de wet en de meerskip. Het aanbieden van een bruidegomspijp en dan de rook. Ja, en dan is er feest. Bij een boerenbruiloft hoort ringsteken voor de gasten. Samen als paar op de sjees om de gouden zwiepen. Een sjees, die deftige chaise op wielen, hoort ook echt bij het ringrijden en het tuigen. De Friese boer was een hartstochtelijk paardenliefhebber. Niet alleen in het dagelijkse werk, maar ook voor ontspanning en vertier. En op tuidagen wilde hij ook beslist niet ontbreken. Heel het gezin, de hele familie was erbij betrokken. En iedereen helpt mee bij de voorbereidingen. Dat vind ik het leukste van de dag. En als ik uit de baan kom, dan sta je zo daar en dan is het bij mij precies. Van de nationale wat van de regionale. Wat u nu ziet zijn dus. Met zorg en vakmanschap worden paard en rijders gereed gemaakt voor de wedstrijd. Alles wordt met liefde en tot in de puntjes verzorgd. Van hoefijzer tot oorijzer. Geen onderscheid. Ik zei het hier wel, dat gaat nog nooit zo creëren. Wie gaat dat dingen? Ik. Nederland in deze mooie rubriek op het kampioenschap van Vullens. Spanning. Al op het voorterrein staan paard en berijder beide eeuwig gespannen klaar. Gaan we bijna los? En met het afrijden begint de wedstrijd. Wie heeft het mooiste paard? Wie loopt vandaag het sierlijkst? Elk detail telt immers. De jury, waar gaan hun ogen naartoe? Nauwlettend worden alle deelnemers gevolgd en beoordeeld. Wie heeft vandaag zijn dag en wie niet? De spanning is pas voorbij als de omroeper zijn stem verheft en de volgorde bekend maakt. Vreugde en teleurstelling. In verschillende rubrieken wordt bij het tuigen om de prijzen gestreden. Enkelspan, gereden door dames. Dubbelspannen voor de concourswagen. En dan krijgen wij dat deze uitslag daarmee definitief is. Niet ook nog wat zien en op de herentribune. En dan deze strijdbal van twee mannen dames. En de koningsrubriek bestaat al generaties lang uit dubbelspannen voor de Friese sjees. En wat is er nu mooier dan dat? Schoonheid en spanning. En die concentratie. Hier aan de linkerkant de binnenkant houden, de andere de buitenkant. En wij hebben geen probleem. In deze hele mooie rubriek. Iedereen wil winnen, ook bij dat moeilijke klavertje 3. En als je dan in zo'n kampioensrubriek kampioen wordt, dan mag iedereen dat weten ook. Het visitekaartje van het Friese paard is de quadrille. Bijna 40 jaar lang al trekt deze show duizenden mensen. Düsseldorf, Londen, Parijs. Maar ook in het land van oorsprong, Friesland. De Friese quadrille is een herinnering aan een toernooispel, de quadrille uit Spanje.
waarbij ruiters in vierkante opstellingen reden. En de quadrille gaat tegelijk terug op een dans uit de 18e eeuw. De quadrille met Friese paarden combineert de sierlijkheid van de dansfiguren, het fraaie van de authentieke sjees en kostuums met de elegance van het paard. Wat steeds weer boeit is het geheel in de bewegingen en de ultieme individuele menkunst van de man op de sjees. En dat alles in een schitterende show met ingewikkelde figuren. De 12 hengsten van de Friese hengstencarousel vormen de genetische basis voor de toekomstige fokkerij. Het zijn imponerende stamvaders om trots op te zijn. De bereiders tonen de wendbaarheid van Friese hengsten in oude, historische figuren. Belangrijk daarbij is dat paarden en ruiters eenvormig zijn in kleur, kleding en beweging. Vroeger was de carousel een examenonderdeel bij de cavalerie. Nu tonen liefhebbers van het Friese paard hun kundigheid en passie en houden een stuk traditie in de ere. Voorwaarts in verzamelde draf C linkerhand. Steeds vaker gaat de hoed af voor de klassieke dressuur met Friese paarden. De eenheid die er vroeger was tussen boer en hinder zet zich voor tussen Amazone en paard. Het is dit één zijn van mens en dier dat de oude Grieken al in vervoering bracht. X volt en 8 meter rechts. X en appareren. Deelnemen aan internationale samengestelde wedstrijden is erg belangrijk voor de promotie van het Friese paard. Bij de mendressuur let men dan op de presentatie van de aanspanning als geheel, terwijl ook regelmaat, soepelheid van bewegingen en beheersing worden beoordeeld. De vaardigheidsproef is bedoeld om de gehoorzaamheid van de paarden en de behendigheid en het vakmanschap van de menner te beoordelen. Het Friese vierspan, met als thuisbasis de stoeterij Het Zwarte Paard, is een grote promotor van het Friese paardenras. Bij vierspanrijden hoort ook een marathon, een traject met talrijke hindernissen. Om succes te kunnen hebben, moeten de paarden over voldoende uithoudingsvermogen beschikken en op de grote dag in de juiste vorm zijn. Voor de menner is het niet anders. Hij moet in de wedstrijd ook zorgen voor een goed tempo, de regelmaat van de gangen en de wendbaarheid van paarden en wagen in acht houden. En vooral feilloos reageren en het paard aanvoeren. De paardensport heeft zich ontwikkeld tot een brede volkssport met bijna 500.000 actieve beoefenaars. De belangstelling voor dressuur onder zadel is sterk gegroeid dankzij Nederlandse internationale successen. Ook het Friese paard speelt hier een rol. Het aantal deelnemende Friese paarden aan algemene dressuurwedstrijden neemt ieder jaar toe. En de jaarlijkse dressuurwedstrijden voor Friezen in Hoofddorp tellen meer dan 200 deelnemers. De basis voor de successen van berijders of menners van Friese paarden ligt veelal in de plaatselijke fokvereniging. Veel kampioenen hebben daar de eerste ervaringen met een jury opgedaan. De eerste spanningen tussen winst en verlies, vreugde en verdriet zijn daar gevoeld. Bij de mensport neemt de wedstrijdvorm dressuur en vaardigheid, oftewel het beroemde kegeltjesrijden, een speciale plaats in. Aan de jaarlijkse menkampioenschappen te Ermelo nemen ook veel Friese paarden deel, en met succes. Daar stappen de Friezen, trots en fier, majestueuze paarden voor de gouden koets van Hare Majesteit. Alweer een jarenlange traditie en voor velen het hoogtepunt van Prinsjesdag. Bij de koninklijke vereniging het Fries Paardenstamboek is de burgerlijke stand aanwezig van alle Friese paarden.
Jonge veulens worden direct na de geboorte aangemeld en door het stamboek opgenomen in het veulenboek. Dat is het begin van het vastleggen van alles wat het paard in zijn leven overkomt. In de computer van het paardenstamboek te Drachten worden alle verrichtingen van het dier geregistreerd. Eigenaren en fokkers ontlenen aan deze registratie de waardevolle stamboekpapieren voor hun merries en hengsten. Nummer 310, dat is Lotje. De paarden worden op 3-jarige leeftijd gekeurd door deskundige inspecteurs. En daarbij wordt gelet op raskenmerken en de verrichting van het paard in stap en in draf. Van de heer Van het Ende uit Wezer. Heeft hij een merrie lopen? Ook jonge veulens worden beoordeeld. Op deze wijze wordt richting gegeven aan de fokkerij van het Friese paard met als doel het in stand houden en verbeteren van het edele ras. De 7 jaar en oudere stermerks van rubriek 11. De keuringen vinden plaats verspreid over de gehele wereld. Ook hier vervullen de regionale fokverenigingen een belangrijke rol. Eenmaal per jaar organiseert het Fries Paardenstamboek in Leeuwarden of in Drachten de centrale keuringen voor hengsten en merries. Het zijn keuringen die duizenden liefhebbers van het Friese paard trekken, waar de toekomst door bepaalt. Bij het Friese paard is een juiste identificatie van groot belang. Alle dieren hebben immers dezelfde zwarte kleur. Was men vroeger aangewezen op het aanbrengen van diernummers, nu brengt men in de linkerhalsvlakte een chip met een unieke code in. Die kan elektronisch van buitenaf worden ingelezen. Verwisseling van dieren is zo uitgesloten. Zelfs bij een groot aantal paarden van dezelfde kleur en dezelfde leeftijd kan er eenvoudig worden vastgesteld wie is. Een belangrijk hulpmiddel bij de verbetering van de fokkerij van het Friese paard is de kunstmatige inseminatie. Dankzij deze techniek kan het sperma van een geselecteerde stamvader breed worden ingezet, waar ook ter wereld. In een spermastation wordt van een goedgekeurde dekhengst sperma gewonnen. Het sperma wordt beoordeeld op kwaliteit, verdund en daarna in vloeibare stikstof bewaard. Verpakt in kleine containers gaan de spermarietjes naar de merries. Moderne technieken maken het mogelijk om reeds enkele maanden na de bevruchting te zien of de merrie drachtig is. Via de endeldarm wordt dan een scanner ingebracht. Je kunt er op een scherm zien of er wel of niet sprake is van een veulen in wording. Maar niet alleen sperma gaat over de gehele wereld. Ook Friese paarden zelf gaan per vliegtuig naar verre bestemmingen. De liefhebbers doen heel veel en kunnen ook heel veel met hun Friese paarden. Hoewel ze geen beroepspaardenmensen zijn, is er bij heel velen wel degelijk sprake van grote professionaliteit op tal van gebieden. Een groot aantal mensen, het Fries Paardenstamboek heeft meer dan 10.000 leden, heeft een paard in de eerste plaats voor het plezier. Velen genieten er dagelijks van door op te rijden. Anderen gaan in familieverband met kinderen en kleinkinderen per wagen, van welke soort dan ook, een tochtje maken door de natuur. En weer anderen beleven genoegen aan het verzorgen van het Friese paard als huisdier. Het is dan ook juist deze brede, gevarieerde bruikbaarheid van het Friese paard dat hem zo populair maakt in de huidige samenleving. In de mogelijkheden van het Frieske hinder ligt de oorsprong van de relatie tussen mens en paard.